Ha mi hins mo charretjen het jen of Jeshalerson Cuirm-Chnuic. Ach kijk hoe ding. Hoe ken je het Cuirm-Chnuic? Hoe ken je het Cuirm-Chnuic? Hoe ken je het Cuirm-Chnuic? Ding. Mi hin mo charretjen is platje. Spasket van bier plaster. Hoe ken je het Cuirm-Chnuic? Hoe ken je het Cuirm-Chnuic? Hoe ken je het Cuirm-Chnuic? Ding. Kuppet de hiles, keppet de hiles. Kijk het zo'n kidak, shotje doet is heen. Hoe ken je het Cuirm-Chnuic? Hoe ken je het Cuirm-Chnuic? Hoe ken je het Cuirm-Chnuic? Ding. Gaan jullie beter het Cuirm-Chnuic? Dit garretje.